een heel goede zonnige middag, dames en heren. We zijn vandaag in Venlo, Noord-Limburg. En voor de reeks Xavier ontmoet ik vandaag hotelier Gijs Hendricks. Gijs, vorig jaar augustus was ik hier en toen stonden we nog letterlijk tussen de ruwbouw. En jij hebt toch maar even in coronatijd dit gerealiseerd. Dat moet toch iets zijn om trots op te zijn? Ja, daar ben ik zeker trots op. En zeker ook op hoe we met het team nog in die korte tijd toen alles gerealiseerd hadden. Toen we open gingen konden we gewoon nog mooie gasten ontvangen, was het terrasje nog open en daar hebben we in het begin nog zeker van geprofiteerd. Maar dat duurde helaas wat te kort. Toen we de vorige keer in de zomer boven op het dak stonden, toen zei je corona dat laat me niet tegenhouden, we gaan gewoon door met deze verbouwing. Als je daar nu op terugkijkt, toen dachten we wellicht van nou het duurt nog een paar maanden, maar nu duurt het alweer bijna een jaar sinds vorig jaar zomer, of het duurde een jaar. Ja. Had je die verbouwing dan ook doorgezet in hetzelfde tempo en de opening zo snel gerealiseerd? Nee, ik denk als je terug daarop kan kijken, met de wetenschap van nu had je had zwart op wit gekregen. Ga ervan uit dat het juni 2021 is, dat er weer wat mag bij wijze van spreken, dan hadden we zeker hier met alle partners kunnen afspreken dat we het even gingen uitstellen. Je begint een bedrijf om natuurlijk omzet te draaien, om je collega's te kunnen betalen, om ervoor te zorgen dat we hier alles kunnen doen zoals we het voor ogen hadden. Maar als er uiteindelijk bijna geen inkomsten binnenkomen, dan wordt het toch wel lastiger. Ja, het heeft ook positieve kanten en we hebben een heel mooi team hier neer kunnen zetten en je ziet dat er ondanks corona ook hele leuke initiatieven ontstaan en dat ze bezig zijn met hoe kunnen we in de toekomst als we weer open mogen, want ik probeer voor mijn collega's wel steeds een perspectief te bieden met een pijltje ergens in de toekomst. Dit hadden we nu het laatste weekend van maart staan in oktober. Ik zei als we met de Venloop nou weer eens wat meer mogen, dan zou dat mooi zijn. En daar hebben wij met alles naartoe gewerkt. Ook met allemaal dingen die we achter de schermen verder uitwerken. Perspectief wat jij wel je medewerkers biedt, maar wat je wellicht wel mist bij de politiek of bij het kabinet op dit moment, voor jullie sector dan? Ja, 100%. Kijk, uiteindelijk moet ik mijn best doen om mijn team te motiveren. Kijk, iedereen heeft zijn uitdagingen door corona, ook in je privésfeer. En als je weinig kunt en weinig mag, dan hakt het er ook wel zeker in. En wij krijgen als branche inderdaad weinig perspectief voorgeschoteld. En dat hakt er zeker ook in. Maar ik kan niet bij de pakken neer gaan zitten, want mijn team heeft mij ook nodig. En je wilt met z'n allen gewoon ervoor klaarstaan als we wel weer dingen mogen. Ja, je staat er ook om bekend dat je veel in je personeel investeert en ze ook veel verantwoordelijkheid wilt geven om zo door te laten groeien. Daar heb je dan wellicht wel iets meer tijd voor gehad om dat extra op te pakken. Ja, zeker. En je ziet ook dat iedereen met leuke initiatieven komt en door de collega's ook vrij te laten in bepaalde zaken ontstaan er ook dingen die ik nooit had kunnen bedenken. Nee. En daar krijg ik weer energie van. Ja. Dus dat is wel de wisselwerking. Ja, hoe ga je er dan toch mee om? Wat wordt dan toch je focuspunt om te zeggen van we hebben geen datum dat we iets kunnen. Hoe begin je dan aan een dag bij wijze van spreken? Je kunt nergens naartoe werken. Je kijkt uit naar de kleine dingen. En afgelopen maandag was een mooi voorbeeld. Ik wist niet dat het wereldwijd Margarita Day was. Maar ik loop s'avonds naar huis en ik zie een keivrolijk Mexicaans deuntje voorbij komen op Instagram. En ik zie 2 collega's staan met een leuk bedacht idee. Waar ik niks van af wist, want dat doen ze zelf. Ja. En dan krijg je weer goede energie. En dan denk je, wat mooi dat ze daar zo mee bezig zijn. En wat wellicht een nog heugelijker moment was in deze toch iets mindere tijden, was jouw benoeming of jouw uitroeping tot Hoteler of the Year. Hè? Ja. Dat was toch wel een feestelijk moment, denk ik. 100%. En zoiets, toen ik daarvoor genomineerd werd en ook zag, een kennis van mij had mij daarvoor aangeschreven. Dus dat was super mooi, je wordt benaderd. En toen zei ik al gelijk, stel dat dit tot de kans hoort dat je wint. Hoe mooi is dat om 2021 te beginnen samen met je team. Want dat is ook weer een mijlpaal die je samen kunt vieren. En dat hebben we dus ook gedaan. Online dan wel. Maar iedereen heeft mooi een pakketje bier of wijn thuis gestuurd gekregen. En online hebben we het gevierd. Ja, dat is super tof. Als we een beetje vooruit kijken dan toch maar. Vorig jaar hebben we op zich zonder vaccin toch een vrij normale zomer gehad. Dus dat geeft je toch denk ik wel vertrouwen van deze zomer. Het toerisme wat naar alle waarschijnlijkheid toch wel weer, zodra het mag, snel zal ontploffen in positieve zin. Dat is toch echt iets waar je dan aan vasthoudt, denk ik. Uiteraard spil ik elke nieuwsbrief door die je krijgt vanuit de branche en vanuit de toeristische branche. Er zijn heel veel mensen die daar een mening over hebben. En gelukkig
zie ik ook positieve geluiden over, vooral het binnenlands toerisme. En dat zal voor ons wel echt het verschil gaan maken. En dat zag je vorig jaar ook in augustus en september. Ja. Ik denk dat daar de kansen liggen. En hopelijk dat de grenzen wel wat meer open mogen en dat we ook weer de gasten uit Duitsland, België weer mogen ontvangen zoals in andere jaren. Want dat zijn wel vooral de toeristische gasten die we kunnen verwelkomen hier. Ja. Verdere zaken op de planning, schuiven die dan op of hebben die tot op het heden nog geen last van corona, om het zo maar te zeggen? Ja, met het team kijk je natuurlijk zeker naar de plannen die we verder nog hebben staan. En ook het hotel in Zevenum, voordat dat gerealiseerd is ben je een hele tijd verder. Ook met de bouw die lang duurt. Noem maar op. En wat voor een hotel wordt dat? Er komt een hotel met 130 kamers en daaraan grenzend een casino. En in dat gebied zijn natuurlijk al heel veel mooie activiteiten als Toverland, de Schatberg, Equestrian de Peelbergen en ook heel veel bedrijvigheid hoor. Ik denk dat mensen zich daar wel eens in vergissen, wat daar nog aan grote bedrijven liggen die wereldwijd actief zijn. Je zegt, ze onderschatten soms wel eens die regio of dat gebied. Wordt sowieso Noord-Limburg niet nog altijd een beetje onderschat op toeristisch gebied. Iedereen heeft het vaak over Maastricht en Zuid-Limburg, maar of valt dat de laatste jaren wel mee en beginnen ze het meer en meer te ontdekken? Nou, ik denk dan ook zelf altijd aan de gasten die wij hier ontvangen en hoe enthousiast ze zijn over onze regio. En dan zie je dat Noord-Limburg gewoon heel veel te bieden heeft. En vanuit de Maasduinen, het noorden van Limburg, bij Mook en de Mokerheide, als je dan over natuurgebieden hebt, maar ook de Maas. De Maas is denk ik een hele belangrijke kracht voor heel Limburg. Ja. En ik denk dat we er ook naartoe moeten dat je gaat spreken over Limburg en niet over Noord, Midden en Zuid, want dat maakt de gasten het alleen maar moeilijker. Ja. En dan lijkt het alsof we zo'n grote provincie hebben, maar... We zijn maar een postzegel, nog niet eens. Ja. En je bent zo in Maastricht vanuit hier en we hebben wel eens internationale gasten gehad die voor een dagje naar Hamburg reden, dus dan denk ik, wat zijn we ons nog druk aan maken hier? Ja. Tot slot privé, wat zijn een van de eerste dingen die je weer zou willen doen als we weer wat maatregelen mogen lossen? Nou, wij kijken met ons kantoor uit op de markt in Venlo en normaal keek je dan al hoe laat iedereen met dit weer, hoe laat iemand al een lekker wit biertje zat. Ja. Dus wij waren vorige week wel aan het fantaseren, zodra het weer mag, dan gaan we snel bij onze collega's op de markt zitten voor een lekker glas wit bier. Okay. Dan hoop ik dat ik snel met jullie kan komen mee. Ja, graag. Veel succes de komende tijd. Dankjewel.